Langs een verharde piste rijden we boven de canyon richting Cruz del Condor, waar je de condor in al zijn pracht kan bewonderen. De Andescondor, die tot de grootste vliegende vogels op aarde behoort, wordt op dit moment bedreigd en de populatie loopt langzaam terug. Dit wordt veroorzaakt door de lokale boeren, die de condor als een bedreiging zien voor hun vee. De lengte van de vleugels van de Andescondor is om en bij de 3 meter. Wanneer de condor zijn vleugels ingeklapt houdt, is zijn totale lengte rond de 1,2 meter. De condor heeft net als vele andere gierensoorten een kale kop, die makkelijker schoon te houden is. Tevens bezitten de volwassen dieren zwarte veren en hebben zij een witte kraag, die groter is bij de mannetjes. Jonge mannetjes hebben ook witte veren in de rest van hun verenkleed, die zij houden tot de rui. Het hoofd van de mannetjes wordt vaak bekroond door een grote rode kam, terwijl de nek huidplooien heeft. De condor is in staat om te blozen en dit wordt gebruikt om sociale contacten met andere soortgenoten te onderhouden. Tijdens hete dagen plast de condor op zijn poten om deze af te koelen. De condor kan op een hoogte van 3000 tot 5000 meter leven en zweeft op de thermiekbellen, door bijvoorbeeld 's morgens vroeg te vertrekken uit een Andesvallei en zodoende zich omhoog te bewegen door warme lucht te gebruiken. Zij reizen soms meer dan 200 kilometer op zoek naar aas en soms vogeleieren. In het binnenland eten zij voornamelijk grote zoogdieren. Rond het 5e of 6e jaar wordt de mannelijke condor geslachtsrijp. Dan verandert zijn kam van rood naar diepgeel en gaat hij op zoek naar een vrouwtje om voor haar te balsen. Deze dieren zijn monogaam. Elke 2 jaar kan een Andescondor eieren leggen. Daarvoor zoekt zij dan een ontoegankelijke rotsriggel op.